Ik heb het vandaag gehad, allereerst over het belang van een actief klimaatbeleid. Heel urgent probleem en we zien dat overal in alle landen, wat nu toch ook echt de gevolgen zijn van de opwarming van de aarde. Heel veel landen zijn ermee bezig en ik heb bij mijn presentatie aangegeven hoe we hier met name in Europa binnen de Europese Green Deal mee bezig zijn. Met een hele mix aan beleidsinstrumenten om ook de doelen te halen. En die doelen zijn heel ambitieus. 2030 willen we 55% CO2 reduceren ten opzichte van 1990. En in 2050 willen we in Europa klimaatneutraal zijn. En dat is echt een enorme opgave. Ja, de Parijsdoelen, waar we het allemaal voldoen, die hebben we toch vooral betrekking ook op Europa en op Nederland zelf. Daar horen de beste eilanden niet direct bij, maar ja, het is een probleem van ons allemaal. En ik denk dat alle landen ter wereld nu ook echt wel de urgentie voelen van het nemen van klimaatmaatregelen. En dat geldt dus ook voor de eilanden. Dus ik zou ook graag willen aanmoedigen om na te denken van op welke onderdelen kunnen we ook echt stappen nemen. Want we hebben echt alle inzet nodig om de doelen wereldwijd te halen. Ik denk dat het bij het hele klimaatbeleid ook geldt, de grote schouders die dragen terecht denk ik de zware lasten. En kleinere landen of landen die ook minder bijgedragen hebben aan het klimaatprobleem hoeven ook minder te doen. Maar iedereen wordt natuurlijk toch wel uitgedaagd in deze tijd om stappen te zetten. En het is toch ook wel een beetje alle beetjes helpen. En het klimaatprobleem is zo groot dat er niet één instrument is of één oplossing waarmee we het gaan halen. Maar bij elkaar opgeteld, gedragsverandering, overheidsinitiatieven, subsidies, regels, beprijzing. We hebben het allemaal nodig om de doelen te gaan halen. Ik ben natuurlijk op de eerste plaats verantwoordelijk voor het toepassen van marktinstrumenten hier in Nederland. En daar zie ik op toe. Maar ik weet wel hoe belangrijk het is om gewoon bij alle betrokkenen aandacht en urgentie te hebben voor het oplossen van klimaatmaatregelen. Dus alle initiatieven die bijdragen om urgentie te vergroten, maar ook, en ik denk dat we daar echt behoefte aan hebben, om concrete oplossingen op tafel te hebben en met alle stakeholders de schouders eronder te zetten. Ja, ik kan het alleen maar toejuichen, dus een goed initiatief lijkt mij.